duidelijkheid hebben over Charles Camilleri. Charles Camilleri was al bezig met het componeren van muziek van als hij een tiener was. Hij baseerde zich vooral op volksmuziek en de legende van Malta. Hij werd beschouwd als Malta's nationale toondichter. Hij evolueerde van Maltese volksmuziek naar een muziekvorm waarin niets vast ligt. Hij creëerde een universele stijl, dit met behulp van de zoektocht naar volksmuziek, zijn improvisatie, de beïnvloeding van de Afrikaanse en Aziatische klanken en de Europese muziek. Zijn werk werd over heel de wereld uitgevoerd en componeerde meer dan 100 werken. Voorbeelden hiervan zijn de Malta Suite, de Maltese Overture, een ballet gebaseerd op de Orde van Malta en het oratorium Paoluta Malta.